Merhaba oksijenlerim, Oksijenler kanalımız hızla büyümekte ve yoğun ilginizden dolayı sizlerin hepinize teşekkür ederiz. Bugünkü sanatçımızın ismi Riemer den Ouden ve şu an Riemer'in atölyesindeyiz. Riemer'in resimlerindeki ilk dikkati çeken şey hem soyut hem figüratif oluşu. Çalışmalarındaki ana temalar ise aydınlık ve karanlık arasındaki kontrast. Ayrıca ritim ve dışa vurumcu ile dikkatsizlik arasındaki karşıtlıklar ile de karşılaşabilirsiniz. Den Ouden'ın sanat eserlerinde gerçekliğin hamlığı, din ve maneviyatın şiirsel eğilimi ile de birleşir. Ama aynı zamanda gizemli eğilimi ve çalışmalarında insan figürlerinin olmaması eserlerine farklı bir boyut kazandırıyor. Eserleri genelde yağlı boyadan oluşuyor. Oksijenlerim, bugün Riemer'in çalışması hakkında açıklamasıyla bir yolculuğa çıkacağız. Nou, Riemer, ja, ik ken jouw werk een beetje natuurlijk en ja, je hebt heel prachtig werk, ook je werkt heel erg met materie. Maar wat kun jij mij over jouw werk daar achter jou of rechts achter jou vertellen? Ja, die grote. Ja. Hoe dit schilderen was zeg maar als je, dat je het idee hebt dat je bij wijze van in een bootje vaart en ineens tegen een enorme muur van bomen en met een heel knalwit gebouw. Dat je daarbij tegen opbotst. Dat is een beetje de afbeelding wat je ziet. Dus die zie je als je ver afstaat, zie je dat als afbeelding heel sferisch. En waar het mij dan om gaat, zeg maar, omdat het schilderij is, als je dan zeg maar, dichtbij gaat staan, dat je echt alle korsten en echt die materie ziet. Hè? Dat het ineens heel woest is, heel rauw, heel echt om de verf gaat. Dat verschil. Ja. Maar hoe ontstaat nou zo'n schilderij? Hè? Je bent aan het lopen in de natuur, kom je zo'n gebouw tegen of is het echt uit je hoofd getekend? Nee, dat is echt gewoon een idee wat ik had. Dan denk ik, het lijkt me gewoon gaaf als ik gewoon een groot doe waar je voor staat, die een beetje zo over je heen valt, een beetje overweldigend is. Eigenlijk zou die iets hoger moeten hangen, dus een beetje over je heen. Ja. Dat je omhoog moet kijken naar dat huis. Ja. En als je dan nog dichterbij komt, dat het eigenlijk ook nog een enorme chaos is, wat een beetje over je heen valt. En als je heel ver weg loopt, dat je eigenlijk een heel esthetisch, mooi, misschien een beetje mysterieus plaatje hebt. Dat verschil. Maar kan ik het zo zeggen dat je eigenlijk een beetje geïnspireerd wordt door de natuur, maar ook door wat de mens heeft gemaakt, zeg maar, een gebouw zo midden in de natuur of zoiets? Ook, ja. En wat inspireert je daarin? Nou, wat ik mooi vind bij die, maar dat heeft bijvoorbeeld die ook wel. Met dit schilderij ben ik daar ook mee bezig. Heb je gewoon ook die woestheid, de natuur. Als je een afbeelding hebt, noem je dat de natuur of de bomen. En dan de strakheid van zo'n gebouw. Dat verschil, dat vind ik mooi. En als je het hebt over schilderen, vind ik dat verschil ook mooi. Dus dan heb je het niet per se over dat het natuur is, maar zijn het gewoon korsten, rauwheid, agressie of expressie. Met die strakheid. Net als dit. Rauwheid, klontjes, viezigheid, troep in combinatie met die strakheid. Dat verschil, dat het bij elkaar tegengaat, dat vind ik mooi. Dat heb je in de natuur en de mensen, heb je dat, maar in schilderkunst heb je dat wat mij betreft ook. En dat vind ik mooi als dat samen gaat. Maar bestaat de natuur eerst in jouw schilderij of hoe is zo'n gebouw of wat? Ga je een soort schets maken in zo'n... Nee, ik begin gewoon. Je begint gewoon, oké. Ja. En, want ik wist eerst ook niet dat dit geel werd. Ik wist dat het een soort boomachtige muur moest zijn. Ja. En dan begin ik gewoon dat te schilderen. En ik wist ook dat ik daar iets straks in wou doen. En dan dat het staat al. Maar hier heb je ik kan het wel een beetje vergelijken, maar meer lijnenspel. Want lijnen zijn ook belangrijk in een schilderij voor jou. Wat doet een lijn in een schilderij voor jou? Wat voor betekenis geeft het? Ja, dat is wel grappig. Eigenlijk is dit een totaal ander beeld. Hè? Ja. Hoewel, qua sfeer vind ik het wel hetzelfde. Het is een beetje mysterieus, hè? Dat vind ik dit ook. Ja. Het is niet te veel, het is verstek, een beetje, afstandelijk, iets afstandelijks heeft het, heel sfeerisch, een beetje mysterieus. Een beetje grote woorden, maar goed, om het een beetje te duiden. Hè? Maar eigenlijk zit het hier ook in, hè? In die mysterie zit heel veel expressie in die beweging. En dan ook
in combinatie met die strak, wat eigenlijk ook eigenlijk is hetzelfde. Qua schilder is het hetzelfde verhaal als dit. Is dat wat ik bedoelde? Ja. Als puur schilderkunst, technisch, als Ja. je bezig bent met verf, ben ik bezig met chaos en met strakheid. Dat zit hier ook in. Chaos en strakheid. Oh ja. En dat is gewoon al één uitgangspunt dat ik mooi vind. Twee is gewoon die afbeelding die ik heel interessant vind. Ja. Hè? Dat zoek ik een beetje op, hè? Dat sferische. Die twee. En dan die inderdaad heeft het helemaal heel sferisch. En op zich vind ik dit namelijk ook materie. Oké. Als je hier inzoomt, Ja. dan zie je ook gewoon druipers. Materie is voor mij niet per se dat het dik hoeft te zijn. Het gaat mij gewoon dat je materiaal ziet. En als je gewoon, dan heb ik altijd een beetje zo, je ziet wel eens van een oude boot of zo, hè? Die verf afgebladderd is. Ja. En zo'n soort gevoel vind ik, dat is ook materie. Ja. Dat heb ik hier een beetje in gedacht. Maar ik zoek eerst de sfeer. Hè? Nu ontstaat hier de sfeer een beetje door die lucht. Hè? Ja. Nu gaat gewoon een blauwe vlek gaat een beetje Ja. spreken en dan komt echt een beetje dat mystiek, ja, hoe zeg je dat? Mysterieuze. Mysterieus, Ja. iets magisch krijgt Ja. het, hè? Iets, Ja. zeker als je dan van veraf, met die grote ook, waar we het net over hadden, hè, dan van veraf is het gewoon iets heel sereen of iets heel mysterieus, met zo'n licht. Dus de afbeelding, dat er net iets eigenlijk een beetje vanzelfsprekend is, dat ik meteen herken, maar wel een soort iets mysterieus gevoel of zo. Magisch gevoel. Ja, ik moet eerlijk zeggen dat dit beeld, hè, die hier hangt, ik dacht dat een foto overheen geschilderd was. Maar leg eens even uit, hoe is dit zo ontstaan? Hoe heb je hem geschilderd? Als je hier zie je de toets. Zo, Ja, klopt. En dit heb ik gewoon gladder afgestreken. Ja, prachtig. En Ja. als je in het zijkant, vind ik altijd laat die zijkanten Ja. gewoon open. Omdat je dan ziet hoe het geschilderd is. Ja. En je ziet hier die flubbers Oh ja. aanhangen. Hè? Ja. Die materie, hè, waar we het hele tijd over hebben. Die zie je Mhm. ook heel goed aan de zijkanten, hier ook. Ja. Zoals deze heb ik ook net eentje van verkocht, zo'n soort schilderij. Oh ja. Strak schilderij in het bos. Ik denk, maak ik er nog een keer, maar dan iets meer in het oranje, weet je wel. En dus dat varieer ik zo door een thema. Een ander thema wat ik heb zijn die gangen. Nou, er hangt er nu toevallig één. Nou, hier heb ik een klein schetsje gemaakt, weet je. Dan varieer ik, dan ga ik gewoon voortborduren. Dit wordt ook een soort gang. En een ander thema wat ik heb is zeg maar van dat lichtinval Oh ja. met die strakke streepjes. Hè. Oh Dat ja. is ook eigenlijk een heel abstract schilderij. Ja. Maar qua beeld is die heel sfeervol, heel Ja. Zeker. mysterieus. Ja, hè. zeker. Hier zie ik een schilderij. Is nog niet af, dat Nee. heb ik begrepen van Ja. jou. Maar zo'n schilderij, hè? Ja. Het is ook, bij mij roept het inderdaad sfeer op als verlaten, wat somber. Maar dat is de kracht van de Ja. kleur. Weet je, melancholiek is het. Hè? Ja. Het is melancholiek. En Ja. je zegt verlaten, somber, dat is misschien jouw interpretatie. Ja. Hè? Maar wat ik wel graag wil is wel dat je... Ja, het zijn hoge doelen, hè? Maar ik vind het leuk om daarmee bezig te zijn. Hè? Of het er overkomt of niet. Maar ik wil wel graag dat je naar een plaatje kijkt dat je iets menselijks voelt. Ja. Wat ik bedoel, of verlaten. Terwijl er helemaal geen mensen in te zien zijn, hè? Maar dat je toch dat gevoel hebt van melancholie. Ja. En dan vind ik het mooi dat je in tweede instantie gaat kijken waar komt die melancholie nou vandaan en je loopt er naartoe. En dan zie je eigenlijk alleen maar klontjes verf. Ja, Dat is toch de magie van schilderen, toch? zeker, zeker weten. Nee, maar je komt dan in je atelier, hè? Ik zie daar 4 schilderijen hangen. Maar werk je dan met al die 4 schilderijen tegelijk? Ik weet alles tegelijk. Ja, maar dat wil ik zeggen. Ja. Want ik weet dus die variaties en thema's. Hè. Dus aan het venster, hè. Dit is een variatie op het venster. Net een ander beeld, maar hetzelfde ritme. Ja, dit is te donker uitgevallen, dus ik moet Oh ja. er weer overheen. Oh ja. Want dit moet ook een beetje zo die zweem geven. Ja. Maar het is een variatie op het thema. Die moet dus overheen, dus, en dit is nog niet droog, dus dat zet ik hem even Ja. aan de kant en dan ga ik met deze vinden. Maar voor die blauwe, dan weet ik eigenlijk niet precies wat ik moet doen. Nu weet ik wel, ik denk dat ik dit stuk strand moet ik oplichten. Maar ja, ik hang het nog gewoon even aan de kant en dan ben ik daar aan het werk. En dan kijk ik af en toe op mijn schouder en denk ik van, ik moet dat doen. Weet je wel? Dus ik werk eigenlijk altijd aan op dit moment. 1, 2, 4. Wat betekent kunst voor jou? Voor mij. Ja. Bedoel je kunst algemeen of de kunst waar ik met kunst mee bezig ben? Het is een open vraag. Ja. Mag je allebei antwoorden als je dat graag wil? Ja.
Nou, in elk geval, wat ik hiermee bezig ben, is dat ik gewoon, los van het dagelijks leven, heb ik nog een soort leventje ernaast, om het zo te zeggen. Waar ik gewoon, weet je, nou, die gevoelens die we net hadden, opnoemden bij schilderijen, weet je wel. Dat vind ik wel prettig dat ik dat kan ventileren in schilderijen. En ik vind het lekker om daar op een soort technische manier mee bezig te zijn. Ja. Maar kun je zonder kunst leven? Ja, kijk, ik zit nu meteen te denken, nou, dan ga ik lekker model tekenen of zo, maar dat is ook weer kunst. Of dan ga ik lekker piano spelen. Ja, ik vind het wel leuk om dingen te doen, om dingen te maken en bezig te zijn. Want heb jij dat gevoel ook bijvoorbeeld als schilder? Als je dingen maakt, ben je niet altijd met bewustzijn bezig namelijk. Je bent wel in een andere dimensie bij het schilderen. Blijkbaar zijn er toch dingen in je onderbewustzijn die je opslaat en die komen naar buiten. En dat gedeelte, ik denk, dat gedeelte bereiken niet heel veel mensen. Of laten dat niet heel veel toe. Een stukje expressie of zo, waar je net over had, dat schilderij, Ja. de stofwolk. Ja. Eigenlijk staat er dan, heb ik geprobeerd om zo weinig mogelijk onzin erbij. Ik heb geen schilderijtjes aan de muur, geen tapijtje, maar gewoon alleen dat. En dan datgene wat ik dan schilder, probeer ik dan ook die tegenstelling erin te doen. Dat die luxeflexes heel strak zijn, die stofwolk heel expressief. Ja. En die expressief is dan misschien dat gevoel van jou. Kun jij alles gewoon helder vertellen wat jij hier hebt gedaan wanneer je schildert? Al die momenten, kun je dat helder nog terughalen? Keuzes bedoel je? Of? Keuzes, tuurlijk. Dat gaat inderdaad wel ook wel met... Natuurlijk, hier ben ik natuurlijk ook al lang mee bezig, maar ik vind het wel grappig. Waar ik aan denk, ik heb wel soms, zeg maar, dan ben ik hier geweest, zeg maar, ben ik hiermee bezig. En dan ga ik hier, de week daarna ben ik hiermee bezig. Ja. Dan denk ik luister naar radio of een interview of een muziekstuk, weet ik veel. En dan kom ik hier weer terug en dan ga ik hiermee weer verder en dan herinner ik me ineens dat muziekstuk van die week terug. Ken je dat? Ja. Dat is wel grappig. Dat je ineens denkt, dat je dat aan het doen was. Je werkt met verschillende materialen, zie ik. Hè? Het is niet alleen olieverf, krijt ook, zie ik. Maar nu doe ik het inderdaad ook met krijt, dus dat blijft in de handen. Dus eigenlijk heel, gewoon wat voor handen is. heel experimenteel bezig met materiaal ben je. Ja, dat is wel. Ja. En ik probeer ook wel dat, als ik schilder, dat het vanzelfsprekend uitziet. Alsof het zo hoort. Maar dan komt er ook een beetje, omdat ik wel weet, als ik zo met die kwast doe, dan spettert het zo uit of zo. Hè? Dus dan, ik stuur het wel. Ja. Ik stuur het toeval wel. Dat je een boom ervaart. Ja, Maar misschien zit het hem in die ervaring. Kijk, zoals die vind ik mooi als afbeelding, maar qua verf vind ik dit ook nog een andere dimensie toevoegen. Terwijl ik dat ook even sterk vind. Ja, nee, goed. Ja, Los van het feit, ik noem het heel erg realistisch, omdat echt, toch wel de vormen heeft van de realiteit. Terwijl hier inderdaad doet het materiaal. Is het ook wel realistisch op een andere manier. Maar het gaat 50-50, en daar niet. Nee. Maar wat ik interessant vind, is dat jij dus niet reageert op mijn vraag. Wat betekent kunst voor mij? Heel veel kunstenaars wel op gereageerd. Uitgesproken is over kunst, als kunstenaar. En dat vind ik wel bijzonder bij jou. Dat jij geen waardeoordeel aan kunst hebt. Het is wat het is voor jou. Ja. Wat voor jou is. Ja. Zou jij als gewone kunstenaar, dus je hebt geen kunstopleiding gedaan, niet in de huidige kunstklimaat zomaar in een museum kunnen hangen? Wanneer is iets kunst? Want die onderscheid is er gewoon. En wij maken dat niet. En ik wil hem ook niet maken hoor. Het is meer een vraag. Maar die is er bij de instituties, is die gewoon aanwezig. Ja. Blijkbaar is er wel iets wat kunst maakt in jouw beeld. En wat is dat iets dan? Want jij hebt wel museaal werk, kan ik niet van alle kunstenaars zeggen. Maar blijkbaar dan herken jij iets uit dat klimaat, hè, zo. Maar ik bedoel, dat klimaat is natuurlijk, als er iets aan discussie onderhevig is dat wel dat klimaat. Nu mag weer ineens wel figuratief, maar er was een poosje moest abstract. Hè. En, dus ja, als iets arbitrair is het eigenlijk wel kunst. Ja, Riemer, bedankt dat we hier mochten komen filmen. En bedankt voor je gastvrijheid en openhartigheid over je werk. En succes met leuk. kunst. Ook, ja.